Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er verdachten zijn van omkoping bij het ministerie van VVRP. Dat heeft de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, gisteren gezegd in antwoord op vragen van parlementariër Sheldry Ossepa. Het zou gaan om 2 gevallen waar nu onderzoek wordt gedaan of ambtenaren van het ministerie steekpenningen hebben aangenomen. Aannemers die nu worden gezocht om werk te verrichten voor het ministerie, zouden eerst geld moeten betalen aan de ambtenaren voordat ze een opdracht krijgen. Dat zijn de beschuldigingen en die worden momenteel onderzocht, aldus Cooper. Hoge boetes, Aqualectra. Aqualectra heeft al eerder vorig jaar aangegeven harder te zullen optreden tegen mensen en bedrijven die illegaal water en stroom aftappen. Er was een periode waarin even niet gecontroleerd was, maar vanaf oktober is er gecontroleerd. En Aqualectra heeft gisteren bekendgemaakt dat ze in de afgelopen 2 maanden meer dan 300 huizen, winkels en bedrijven hebben gecontroleerd op het illegaal aftappen van water en elektriciteit. In totaal zijn er 6 bedrijven en meer dan 50 huizen beboet. De hoogste boete die kan worden opgelegd is 20.000 gulden. In de afgelopen periode is aan een winkel aan de Rooseveltweg een boete van 15.000 gulden opgelegd. En ook aan een bedrijf aan de Santa Rosaweg. Dan gaan we naar een boze werknemster van de SVB. Een vrouw was zo boos op het feit dat er nog steeds voor de werknemers van SVB niks geregeld is. Sinds enkele jaren geleden er 12,5% is gekort op de salarissen. Dat gold toentertijd, weet u nog, in verband met de COVID-maatregelen, de leningen die gesteld moesten worden, gold dat voor alle ambtenaren, ministers, parlementariërs, mensen die werkzaam zijn in de overheids-NV's. Voor bijna iedereen is het geregeld, maar nog niet voor de mensen bij SVB. En om dat proces wat meer op gang te brengen, heeft de werknemster de deur geblokkeerd. Ook waren er betonnen blokken neergezet, zodat er even niemand in en uit het kantoor komt. Op die manier zou er wel zeker aandacht voor haar zaak zijn, zo stelde de werknemster. De politie kwam en uiteindelijk is de blokkade opgeheven. Achtergelaten koffer zorgt voor onrust. Gisteravond op de luchthaven bleef er een koffer achter. En volgens protocol moet daar verstandig mee worden omgegaan. Er werd gekeken of er geen explosieven of andere zaken in zaten. Daardoor gold er een verbod even voor enige tijd op de luchthaven. Er waren extra veiligheidsmaatregelen, maar gelukkig viel het uiteindelijk mee. En was het niet meer dan een verlaten koffer waarin alleen maar onschuldige spullen zaten. Minder straf, oud-chef immigratiedienst, dat meldt de Extra vandaag in hoger beroep, heeft de voormalig hoofd van de toelatingsorganisatie, Esther Sherry, een iets lagere straf gekregen. Ze was eerder veroordeeld tot 100 uur taakstraf, dat is 90 uur taakstraf geworden. En in plaats van 3 maanden voorwaardelijke straf is die voorwaardelijke straf van tafel geveegd. Als voormalig hoofd van de toelatingsorganisatie heeft zij wel het vertrouwen dat de burgers moeten kunnen hebben in ambtenaren geschonden. Ze had namelijk haar ambtelijke functie misbruikt door vergunningen te regelen voor Venezolanen die haar huis moesten verbouwen. PISAS installeert handhavingsteam. Dat gaat over de problemen die er op Curaçao zijn met het dumpen van afval, het in brand steken van afval. We hebben afgelopen weekend natuurlijk die enorme brand gehad bij Dam Preto. Het zorgde voor heel veel rookontwikkeling en heel veel overlast in de omgeving. Het aanpakken van illegaal dumpen van afval en ook daadwerkelijk het achterhalen van wie daar verantwoordelijk voor is. Dat is de taak van het handhavingsteam. En minister-president PISAS heeft die gisteren geïnstalleerd. Dat deed hij omdat hij nu waarnemend minister van Gezondheidszorg is. Bonaire richt zich op de Cariben. Bonaire heeft een heel goed jaar gehad in 2023 wat betreft toerisme. Maas Mercera zei tegen onze collega's van NOS TV dat er meer dan 170.000 toeristen op het eiland zijn gekomen. Dat is een record. Volgende week worden de precieze cijfers gepresenteerd, maar het is in ieder geval goed nieuws voor Bonaire. En ook werd gisteren bekend dat de Tourism Corporation Bonaire, de Curaçaose toerismeorganisatie, een campagne gaat voeren met WinAir. Er zullen in de lucht, in de vliegtuigen van WinAir, hoofdsteunen te zien zijn met informatie en mooie plaatjes van Bonaire.
Op die manier wil men onder meer hier in de Cariben meer mensen warm maken voor een bezoek aan Bonaire. Winair vliegt, zoals bekend natuurlijk, op Bonaire, Curaçao, Sint Maarten. Maar heeft ook verbindingen in Antigua, Dominica, Haiti, Sint Kitts en Tortola en natuurlijk Saba en Stasia. En dat zou er moeten toe leiden dat er nog meer mensen naar Bonaire gaan voor een mooie vakantie. We gaan even naar een break en zijn zo met nieuws bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, família Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de ao menos 120 cubos por hora. Curta explicação de ready mix batching plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de planta e não dengan truck. Een mooie dag voor iedereen die in de horeca werkt, want gisteren werd er een collectieve pensioenovereenkomst getekend. Dat gebeurde met Guardian Group Vatem en ook de directeur van de branchevereniging Koninklijke Horeca in Nederland was aanwezig en de minister van SOAW, mevrouw Roetmilde Lamoni Cecilia. Met deze collectieve pensioenovereenkomst is het belangrijk dat mensen die in de horeca werken ook kunnen werken aan een welverdiend pensioen. Dat is nu niet geregeld en op deze manier is er een collectieve organisatie of een collectieve overeenkomst waarin mensen zich kunnen aansluiten. Goed nieuws dus en we waren gisteren aanwezig en hoorden de verschillende aanwezigen uitleggen waarom dit belangrijk is. En u ziet achterin volgens Marieke van Hamond, dat is de nieuwe voorzitter van de Koninklijke Horeca Vereniging afdeling Curaçao. De directeur uit Nederland, Dirk Beljaerts, de directeur van Guardian Group Vatem, Diego Franco en minister Lamoni Cecilia. Vandaag is een heel bijzondere dag. We gaan een pensioenovereenkomst tekenen waar 2 jaar lang aan gewerkt is. Het is vanuit de branchevereniging Koninklijke Horeca Nederland samen met de Guardian Group dat deze overeenkomst plaats gaat vinden. En het is een heel belangrijke en grote stap in de professionalisering van de horeca-afdeling binnen Curaçao. Vanuit Koninklijke Horeca Nederland zijn we heel trots dat we hebben mogen meekijken, mogen meedenken met experts hier van Guardian Group en met het bestuur. Want het initiatief liep inderdaad al 2 jaar. En hoe mooi is het toen wij hier op het eiland kwamen op uitnodiging van het oude bestuur om samen te werken, om van elkaar te leren, dat dit initiatief al liep en dat we daar aan hebben mogen bijdragen. En zoals ook in Nederland is goed werkgeverschap een belangrijk speerpunt, omdat het belangrijk is om mensen op Curaçao te laten voelen dat werken in de horeca een vak is, dat je daar goed kan verdienen, dat je ook voor die oude dag daar prima terecht kan. En dit zal iets zijn waar Koninklijke Horeca Nederland Curaçao-leden zich kunnen onderscheiden en kunnen laten zien dat zij goed werkgeverschap op een heel hoog niveau hebben. Dat zij het belangrijk vinden om goed met hun mensen om te gaan. Niet alleen qua werktijden, niet alleen qua salaris, maar ook voor de oude dag. En dat je niet naar Nederland hoeft om een pensioen te krijgen. Dat je dat prima hier kan, werkend in de horeca in Curaçao. Een van de regels is dat we 60% van de, ik zou zeggen de pensioenpremies die we ophalen uit de markt weer moeten investeren in de lokale economie. Dus dat zal ook het geval zijn bij de premies die KN aan ons overdraagt. Dus wij krijgen de premies en we zullen dat weer investeren in verschillende projecten op Curaçao. En ook weer horecaprojecten, want we hebben al een aantal hotels gefinancierd. Dus daar investeren we in. Dus op deze manier zie je dat de cirkel
helemaal rondgemaakt wordt. Geld halen we op en storten we terug in de maatschappij. De horecasector is flink aan het groeien. Maar aan de andere kant zie je dat mensen niet zo gauw geneigd zijn om in die sector te gaan werken. Omdat de uren lang zijn. Je moet keihard werken. En aan de andere kant heb je geen toekomst. Er is geen perspectief. Dus wanneer ze helemaal na 30 jaar keihard werken, alleen maar, zoals ze zeggen, op de minimumloon zijn opgeleverd. Dus nu zien we dat jullie een stap hebben gezet in hun toekomst. En dat is belangrijk. Mensen moeten werken met het vooruitzicht dat er een toekomstperspectief is. Dus als minister van Arbeid, goed werkgeverschap is zeer, zeer te waarderen. En ik sta altijd, SOE staat altijd klaar om jullie te helpen in alles wat jullie nodig hebben. Om de sector te blijven laten groeien, zodat onze mensen werk kunnen krijgen met een perspectief dat zij op hun oude dag ook kunnen genieten van een welverdiende pensioen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens.